Schutterij Sint-Johannes en Sint-Clemens uit Merkelbeek werd vrijdagavond officieel ontvangen door het gemeentebestuur. Al marcherend ging het vanuit de dorpskern van Schinveld naar het gemeentehuis, waar de schutters als helden werden toegesproken door de burgemeester. Maar ik wil ook hier en nu alvast u bedanken voor die geweldige prestatie die u hebt neergezet. Niet alleen als zestal, want dat is natuurlijk fantastisch, maar als totale vereniging, als totale schutterij, want iedereen draagt daar zijn steentje aan bij. Nu de euforie van de overwinning een beetje is gezakt, dringt langzaam het besef door dat de schutterij een zware taak wacht bij de organisatie van het OLS volgend jaar. Maar we realiseren ons heel langzaam wat er allemaal op ons afkomt, wat we allemaal moeten gaan doen. Maar dat doen we met heel veel enthousiasme en niet alleen. Dat doen we straks met de hele gemeenschap Merkelbeek en ook andere kernen uit de omgeving gaan ons weer helpen. Ja, Nadine, dat is alweer 2 weken geleden, nog immer op de roze wolk. Ja, nog steeds. Het is nog steeds niet beseft dat het echt is, maar iedere keer als het extra is, dan besef ik het wel, ik heb meer. Maar nu komt het echt binnen. Ja. Hoeveel appjes, telefoontjes en dingen heb je gekregen? Ja, kijk, weet ik niet. Heel veel. Ik heb s'nachts, zaterdagnacht, ben ik om 2:30 zo naar bed gegaan. En ik geloof dat ik het 4:30 appjes gelezen heb, filmpjes gekeken. Nu terug geantwoord, s'nachts om 4 uur. Maar heel veel. En heel veel kaarten ook toegekregen. En dat is echt heel erg leuk. Het gemeentebestuur heeft toegezegd de schutterij te ondersteunen bij de organisatie van het grootste schuttersfeest van Limburg. Nou, dat kan in menskracht, dat kan in het vormen van ideeën, van het ondersteunen. Wat kan wel, wat kan niet. Geld komt er misschien zo ook bij kijken. Maar vooral ook voor zo'n organisatie heel veel kennis, kunde. Er moeten vergunningen aangevraagd worden. De gemeente moet vergunningen verlenen. En we moeten zorgen dat dat heel snel gebeurt. Dat er geen lange bureaucratische wegen voor nodig zijn. Daar kan we al heel veel in ondersteunen. In Merkelbeek wordt achter de schermen al druk gewerkt aan de voorbereidingen voor het OLS. Een locatie voor het feestterrein en de schietbomen heeft de schutterij al op het oog. Ja, de locatie die hebben we wel grof geschat. Maar Namen en rugnummers. Maar ik durf nog geen rugnummers te nemen, gewoon omdat we nog niet alles hebben doorgesproken met de lui die het aangeeft. Laat ik het zo maar nemen. Die het weiland hebben ervan. Bijvoorbeeld. Bijvoorbeeld. Maar ja, het feestterrein hebben we vrij aardig in kaart, maar de parkeerplaatsen nog niet. Gewoon omdat de 30 hectare, en daar hebben we het nog wel even vernodigd voordat we dat allemaal geregeld hebben. We moeten kijken naar de aan- en afvoerroutes voor het publiek, maar ook materieel. Door de hulpdiensten moet ook geregeld zijn. Maar het komt goed. Proost! Jongens, hoesta, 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 sasa. Het OLS zal de gemeente Onderbanken nog meer op de kaart zetten. Daar is de gemeente van overtuigd. Straks komt er zoveel publiek, nu al, maar straks komt er nog veel meer publiciteit. Er komen heel veel mensen op af. Ik weet nu al dat er mensen hier naar de gemeente, naar Merkelbeek, maar ook naar de omgeving komen die zullen zeggen: wauw, ik wist niet dat het hier zo mooi wordt. Want tot nu toe trekt van niet zo heel veel lui van buiten hier naartoe. En dat kan best meer zien, want we hebben heel veel kwaliteiten in onze gemeente, ook in Merkelbeek. En zeker als het om natuur en landschap gaat, maar ook de recreatieve voorzieningen, de horeca, die kan ervan net profiteren. Is er een inschatting te maken wieveel lui dat er op afkomen op zo'n OLS? Ja, normalerwijze hier in Limburg tussen 30 en 50.000. Dat ligt aan het weer hoofdzakelijk. Als het een beetje mild weer is, dan gaat ze gauw richting die 50. En als het heet is of regenachtig, dan komen ze meer op die 30 uit. Wat vertrouwen erin dat het allemaal goed kan volgend jaar in Merkelbeek? Ja, we hebben al het feestterrein en het komt helemaal goed.